Yo, kijkers van Dus David Games, Lars hier. Welkom terug bij meer Red Alert hier op Dus David Games. De vorige keer heeft David een behoorlijk stukje verder gebouwd. Hij heeft dit helemaal overgenomen. En hij heeft me ook zelfs ervoor gezorgd dat ik een hele mooie boot hier heb liggen. Die gewoon echt alles kan slopen wat hij maar in zijn visie krijgt. Ik ga vandaag proberen om dit hele eilandje over te nemen. En met een beetje geluk gaat het ook nog wel lukken om dit rare zwarte... Ja, wat is het eigenlijk? Gap generator dinggeval weg te krijgen. Want die staat gigantisch in de weg. En dan zie ik niet wat ik aan het doen ben. Dus ik ga eerst eventjes wat meer vliegtuigen bouwen. Want die gozer heeft ook nog eens een keertje heel veel geld geregeld gisteren. Dus dat is allemaal super tof. Ik wilde eigenlijk dat ik deze dingen in een queue kon zetten, maar dat kan helaas niet. Dus we moeten gewoon eventjes een beetje wachten. Oké, en volgens mij was ook de spyplane klaar. Dus jullie... Oh nee, niet opstijgen. Stel dat je bitches gaan eens naar beneden. Heb ik gezegd dat jullie op moeten stijgen? Kap me niet herinneren. Landen, stop. Terug. Terug. Goed zo. En op je vliegveld staan. En luisteren naar de baas. Oké, jullie zijn nummer 1 met z'n allen. Dan gaan we kijken of we dit voor elkaar kunnen krijgen. Oké, komt-ie. 1. Oh, nee, verkeerd. Verkeerd, daar. Nee, dat is ook verkeerd. Stop, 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 stop. Abort. Met z'n allen, terug. Wacht op de volgende spyplane. Ik wilde ik bijna dat ding kapot gooien. Dat mag natuurlijk absoluut niet, hè, die Gronus weer kapot. Daar moet ik heel erg voor uitkijken. Waar ga jij nou naartoe? Waarom ben je rondjes aan het vliegen? Ga je eerst landen. Daar is jouw vliegveld. Henkie, ga nou eens... Ja, daar. En dan die kant op. Ga eens landen. Schiet op. Tempo. Doe wat. Low power. Oh, shit. Ach wat, ze kunnen me toch niks maken hier. Ik zit helemaal op mijn eigen eilandje. En ze kunnen lekker niks doen. Fuck jullie met z'n allen. Meer power. Weakness is power. Their power is their weakness, of iets in die richting. Zo, ik kan die voorlopig eventjes vooruit. Ik wil meer mechs hebben. Daar kan je er nooit genoeg van hebben. Ik moet ook nog een aantal airfuels erbij gooien. Spyplane is ook alweer bijna klaar trouwens. Nice. Ik ga proberen om hier powerbombs op te gooien, want ik heb dus begrepen... dat hun construction yard al kapot is. Dus wat ik ook plat gooi, ze kunnen het niet meer opnieuw opbouwen. Hoppa. Ze kunnen het wel repareren natuurlijk, maar op een gegeven moment is daar ook hun geld van op. Jullie zijn weer met z'n allen nummer 1. Spyplane is bijna klaar. Daar. Oké, team 1 staat klaar. Ja, kom op. Pak hem. Pak de beestjes. Waarom blijft hij nou zo staan? Hop. Auw. Nee. Kom op. Nou, oké, dan weten we dat voor de volgende keer. Ik heb dus nog een paar extra mechs nodig. Dan bouwen we gewoon nog een paar vliegveldjes erbij. I don't care. Geld zat. Geld moet rollen. Hoppakee. Dan hebben we er nu 1, 2, 3, 4, 8. Laten we voor 10 gaan. Dan weet ik zeker dat het goed is. Beter het zeker voor het onzeker. We hebben toch geld zat. Check al die doekoe hier. Alhoewel. Al die doekoe begint een beetje... Oh, nee, kijk, hier voor heel veel geld. We gaan allemaal prima hier. Mech erbij. We zijn nu met z'n 9en. Ik wil met z'n 10en zijn. Dat is net even een tikje veiliger. Insufficient funds, dus dan weer een geintje. Ga eens wat doen, man. Ga eens geld ophalen. Dank u. Oké, nog 1 airfield. Dan hebben we er nu 10. En... nog een mech. Als ik daar geld voor heb natuurlijk. Dat zal we weer niet. Ik begin met 10.000 euro. Op een gegeven moment alles is alweer op. Lekker hoor. Lekker bij jou, Lars. Ja, ik ben heel goed in geld uitgeven. Vooral als het andermans verdiende geld is. Daar ben ik echt super goed in. Maakt me helemaal niet uit. Ja, ja, ja. Ah, kom op. Meer geld. Meer doekoe. Rij eens een beetje door met die auto van je. Ik moet dat ding plat gooien. Maar dit vind ik dus wel gek. Ze kunnen die dingen niet meer gebruiken. Op een of andere manier. De gap generators staan er nog wel, maar ze doen het niet meer regenereren of iets dergelijks. Weet je wat, schiet jij dat maar vast kapot. Hop. Misschien komt het dat ze geen stroom meer hebben. Dat zou nog heel slim kunnen. Ze hebben geen stroom meer. Their power is their weakness, zeggen we dan. Hm? Dus met z'n allen, daar erop. Ze hebben geen stroom meer, dus die dingen doen het gewoon niet meer. Pak ze jongens. Hoppa, daar zijn. Dan weten we zeker dat ze het niet meer doen. Pak casualties, maar boeien. Daarom.
Ze worden allemaal eraf geschoten, maar dat is goed, want ze zijn gestorven voor Mother Russia. Landen. Even kijken wie er nog kapot is. Oh, jij bent helemaal kapot, man. Ga jij eens repareren. Gast wat dun. Maar als ik me daar geen zorgen meer om hoef te maken, dan kan ik mijn aandacht dus richten. Hé, kijk nou eens. Nog een construction yard. Dat wist ik helemaal niet dat ze die hadden. Dan gooien we die gewoon helemaal plat zo meteen. Met mijn supergrote boot. Ben jij gerepareerd? Ja, goed zo. Ik moet eerst eens eventjes kijken hoe we dit nou precies uit gaan schakelen. Want elke keer als ik met vliegtuigen eroverheen kon vliegen, dan knallen ze me kapot. En dan kost me toch net even een beetje te veel geld. Dit gaat lekker zo. Het is een beetje balen dat die anti-aircraft guns het gewoon blijven doen. Ondanks dat ze geen stroom meer hebben. Ze blijven maar knallen. Ik weet niet hoe ze het doen. Maar ze doen het. Ik ga nog een paar extra bootjes bouwen. Een paar cruisers. Die zijn toch duur en ik heb een hele dure smaak. Dus dat komt helemaal goed. Waarom ga jij nou... Wat ga jij nou daar doen? Bobby, daar kan je toch helemaal niet naartoe? Ga nou eens die kant op. Idioot dat je bent, ga daar eens geld halen. Daar kan je helemaal niet heen. Dus probeer het ook maar niet. Hier, waar is mijn concrete wall? Daar. Zo, dan mag je niet naar heen. Stoute org generator. Die is kapot. Ik ga jou even een stukje hier naartoe sturen. Doe jij maar eens even daarheen varen. Dan kan je vanaf daar alles keurig netjes kapot schieten wat er kapot te schieten valt. Unit ready. Mooi. Schiet. En kijk uit voor die... hoe heet dat ding ook alweer? Chronosphere. Die moeten we natuurlijk hebben. Tenminste, dat denk ik. Briefing. Capture the tech centers before taking the chronosphere. Juist. Dus daar moet ik ook nog maar uitkijken dat ik die dingen niet kapot schiet. Als ze kapot zijn, dan kan ik dus gewoon helemaal niks meer. Welke missie is dit eigenlijk? Sofia 13... iets. Mission saved. Mission saved. Jullie gaan hier naartoe varen. En schiet maar gewoon op hem. Hoe minder beveiliging er is, hoe blijer ik ben. In de tussentijd, dat was er weer eentje. Wil ik nog een paar MIGs hebben. Insufficient funds. Ja, dat zal eens een keertje niet zo zijn. Schiet op dat mannetje daar. Oh, wat een eer, hè. Twee hele grote boten om één mannetje te pakken. Beetje overkill, maar het werkt. En als het werkt, dan klaag ik niet. Niet op die tank, ik zei op dat mannetje. Die tank die komt wel. Goed zo. Daar nog één. Klein stukje ervoor schieten, dan schieten ze altijd wel raak. Oeh, drie in één keer. Jullie hebben goed geoefend vandaag. En nou hem. Nee, dat is hartstikke scheef, jongens. Ga eens leren oefenen. Dat is ook het verkeerde gebouw. Dat ding mag niet kapot, jongens. Wees er een beetje voorzichtig bij. Dan gaan we gewoon hierheen varen. En schieten we dit ding kapot. Spyplane, daar. Ik wil even weten wat daar zit. Hoppa. Oeh, er staat nog een hele grote tank. Die had ik niet eens in de gaten. Gotcha. Acknowledge. Hop. Ik ga gewoon al die rocketeers ga ik even pakken. Want als die weg zijn, dan kan ik gewoon met mijn vliegtuigjes erop af blijven vliegen. Net zo lang als dat ik wil. En dan kunnen ze nog veel, veel van die turrets hebben. Hoehoe, one shot, one kill. Dan kunnen ze nog zoveel van die dingen hebben, dan halen ze mijn vliegtuigen toch niet neer. Nee, raak, zei ik. Daar. Iets stukje beneden. Nee, een stukje naar rechts. Kom op, jullie kunnen dit. Goed zo. Jullie leren het wel. Professionele bootjes. Mis, mis. Schiet eens raak. Hoe gaan we dit precies aanpakken? Ik heb nog een aantal van die boten, van die vliegtuigen. Jullie pakken hem. Dit gaat niet werken zo. Hop, dag boot. Nee, niet daar. Dat je idioten. Kijk nou toch eens een beetje uit. Die moet heel blijven. Dus dan moet je niet opgelopen schieten.
Als je dus nodig wil schieten, schiet dan deze mannetjes maar overhoop. Wat? Doe nou niet. Wat zijn jullie met de eigenwijs? Willen jullie verkocht worden of zo? Als schroot, wat heb ik nou aan jullie? Goed zo, hè? Nee! Bobbejaanland, oh, nog één streepje. Ga terug, ga daarheen en blijf van die gebouwen af. Als jij op dat gebouw schiet, dan ben je van mij. Doe het niet. Je hebt die kanonnen weer heel draaiend die kant op gestuurd. Als je het doet, dan ben je van mij, vriend. Don't do it. Ik pak mijn vliegtuigjes wel weer. Die zijn tenminste te vertrouwen. Vliegtuigjes zijn mijn vrienden. Parabombs. Gooi daar maar op. Ze kunnen hem toch niet meer raken. Oeh, dat is vervelend voor jullie. Ik krijg zo meteen een paar bommen op je dak. En nog eentje. Daar hebben we ook voor... Ah. Nog eentje. Daar hadden we ook voor betaald. Ik wil graag... Jullie als zijn de team 1. En jullie gaan... Met z'n allen. Met z'n allen. Jullie gaan dat ding pakken. Lijkt me nou een goede deal. Oh, hun luchtafweer doet het niet meer. Lekker voor ze. Zijn er nog een paar met een bommetje over? Dank u. Hop, ze vlots. Heb ik jou toestemming gegeven om te schieten? Als je dan zo nodig wil schieten, schiet dan daarop. Als je het dan zo graag wil. Hoppa. Daarop. Dan gaan we gewoon nu langzaam de gebouwen oppakken. Moet toch een keertje gebeuren. En ik moet hier met een landingsparty van boven komen. Want die zijn allemaal van die tafelsrotsen. Schiet nou. Goed zo. Grote boot. Die dingen die hebben een power dat we niet weten. Twee schoten, een hele basis naar de grote. Ah, drie schoten dan. Kom op. Nog een keertje. You can do this shit. Goed zo. Naar de stroom. Eén kan ondertussen weer daarop gaan schieten. Oh, dan hebben ze ruzie met hem hoor. We kunnen ze niet op schieten, jongens. Terug. Hop. Paratroopers, go. Leven is gevaarlijk, jongen, deze boten. Pak ze. Pak de beestjes. Nummer 1. Gaat daarop. Schiet dan. Goed zo. Stel dat je eigenwijze figuren. Ik ga gewoon een aantal van die mammoth-tanks die toch hier beneden staan niks te doen. Dan ga ik gewoon eventjes een transport pakken. En dan gaan we die aan land brengen. Ik denk dat het ondertussen wel kan. Goed zo, weer eentje weg. Naar hem nog. Kijk uit dat die chronosfeer niet raakte, bitches. Dat kan ik niet gebruiken. Oké, okay, transport. Jij daar. Mammal tanks. Jullie staan dan de hele tijd dat je neus te vreten. Gaan we het net als doen. Bijvoorbeeld eerst eventjes gerepareerd worden. Hoe komen jullie überhaupt kapot? Jullie zijn eigenlijk allemaal voor de helft kapot. Dat vind ik knap. Goed zo. Ik nou allemaal op die tank. Weer eentje minder. Schiet deze tank maar kapot. En daarna heb ik echt verdomd veel zin om jullie te verkopen. Want jullie zijn levensgevaarlijk. Jullie doen het goed hoor, daar niet van, maar... Jullie schieten namelijk op alles wat beweegt. En dat is nou net eventjes niet de bedoeling. Hop. Jongens, die tank heeft bewogen. Dan moet je niet op hetzelfde stukje blijven schieten. Dan moet je mikken. Aanpassen. Kom op, jullie kunnen dit. Nog een keertje. Wat zo. Vehicle repaired hoor ik net. Dan kun jij vast daar naartoe. Kun jij erop? Unit 1. Oh, jullie zijn al met z'n allen maar klaar, jongens. Goed gedaan, zeg. Dan wil ik graag dat jullie... met z'n allen...
hem pakken. Mag ik in de tussentijd alvast wat engineers kopen? Die hebben we toch nodig. Nee, niet op dat mannetje. Op dat apparaat daar. Wat zo, beter. Jullie leren het wel. Unit repaired. Perfect. Erop. Volgende. Go. Repairing. Vliegtuigen bijgetankt. Perfect. En... go. Kom dan. Oh, daar. Hop. Jullie hebben nog bommen bij je, zonder hem te laten liggen. De bommen waren hartstikke duur. Oeh, dit is nog veel duurder. Dan kan ik weer nieuwe vliegtuigen kopen, jong. Nou, gelukkig zijn ze een uitverkoop. Unit repaired. Mooi. Nog één mammoet erbij. En dan hebben we er vijf. Yes, sir. Ik sla hem weer even een keertje op. Je weet het maar nooit. Sovjet 13. Let's do this shit. Oh, die heb ik al een keertje eerder gehad. Doe het nog een keertje. Ik wil jullie daar hebben. Goed zo, van bovenaf. Wat een slimme paratroopers zijn jullie toch. Helemaal trots op jullie. Jullie. Fuck. Hem. Oh. Waar is die mammotank nog gebleven? Maar die mammotank kwijt. Waar is die nou? Ik weet zeker dat ik hem had gekocht. Nou, koop ik er nog eentje. Geld zat. Nu nog wel. Straks niet meer. Waar komt die mammotank dan vandaan? Staat er nog ergens anders een ander gebouwtje of zo? Oh, hier! Dat is helemaal niet de primary building. Dit is de primary building. Nog één dan. Denk je dat die dingen in de uitverkoop zijn, of wat? Yes, sir. Wel formative. Engineers. Ja, dat schiet ik echt niet op. Als jullie met z'n allen daar eruit komen rollen. Dan komen we vast naar beneden dan. Dan proberen we het wel met drie mammotanks. Moet ook lukken. Kom op, pak ze. En go. Affirmative. En unload. Engineering. Als jij nou even aan de kant gaat, Mr. Engineer, dan kunnen de mammotanks er ook uit. Pak ze. Pak de beestjes. Hop. Oh, en nu moet ik even heel erg voorzichtig zijn, dus ik ga hem nog een keer opslaan. Over hem heen. Dus als ik nu één keer te hard schiet, dan ben ik gewoon echt een lul. Hop. En innemen die boel. Jullie gaan naar de volgende. Lopen, Mr. Engineer, er komen nog een aantal van de andere kant aan. Oh shit, timer! Wat is dat nou weer voor geintje? Niemand heeft iets over een timer gezegd. 5 minuten, oh shit! Uh-oh. Unit ready, als de zandsodemieter die kant op. Dan was ik dus al bang voor, hè, voor dit. Dit was te makkelijk. 4 minuten, auw! Kan die timer even een klein beetje zachter tikken, jongens? Ja, op het moment dat ik die eerste innam. En dan, oh nee, kom terug! Er staat er nog eentje! Neem je vriend eens mee. Ja, ik had er eerst een paar aan land moeten zetten en dan dat ding over moeten nemen. En we gaan het gewoon proberen. Als je niet probeert, weet je zeker dat het niet lukt. Jullie heb ik. Schiet.
Uh-oh, dan gaat hij zich er ook mee bemoeien. 1, heb ik ook nog. Vliegtuigen, pak ze. Dat is 2. Hop, die is ook kapot. 2 minutes remaining. Dit gaat heel close worden. Ik moet hem nog overnemen. Ik moet die 3 tech centers moet ik hebben en dan pas... Deze moet ingenomen worden. Ja, pak hem. Oh shit. Dat was er net eentje te veel. Ja, gelukkig wel. Let's do this shit. Kijk maar. Net op het moment voordat ik die eerste in zou nemen. Dus ik ga nou gewoon lekker terug en ik ga nog een paar van die engineers halen. Nog mijn tanks erbij. Yup. Ja, die waren al onderweg. Maar die waren te lui om... Want die, ik had hem hier op primary gezet. Maar die kwamen er hier uit. Op een of andere manier. Dus dat was een beetje onhandig. Engineers. Nog meer engineers. Je weet het maar nooit. Dan gaan we eerst die verdediging uitschakelen. Want dit kan natuurlijk niet. Ik dacht, het gaat wel. Maar die hele verdediging moet eraan voordat we überhaupt wat gaan doen. Ja, erop. Goed zo. Ha? Kun je niet selecteren om die helikopter aan te vallen? Nee, dat viel me inderdaad net ook al op. Dus als ze me aanvallen, dan kan ik ze wel pakken, maar anders niet. Engineer er nog bij. We hebben hier 3 tanks en 2 engineers. Jullie gaan naar land. Ik ga er nog een paar engineers bij gooien, want die gaan ongetwijfeld kapot geschoten worden. Leer maar die gasten kennen. Engineering. Zo, engineertje erbij. Tankje erbij. Nog een tank. En nog een tank. En wat ik dat dan doen? Hmm? Dus zodra je het eerste tech-center in gedaan hebt. Ja. Gelijk een baraks erbij zetten, dan kun je het oneindig neerbouwen. Ook slim. Ook slim. Hop. Vehicle reporting. Jullie mogen weer even bij tanken. Gelukkig dat ik deze hele luchtmacht nog heb. Maar het is een goed idee die vliegtuigjes bouwen. Ja, dat is hoe je deze missie bent. Jullie met z'n allen op hem. Lucht dan weer eerst, toch? Nee, die doen het niet meer. Oh, relax. Er zat alleen een aantal van die mannetjes nog, maar... Daarom. Select target. Dus krijgen ze ook al constant op hun dak. Select target. Reinforcements have arrived. Het is een leuke afleiding. Yes sir. Yes sir. Op hem. En als die gelukt is, dan gaan we ervoor. Cut it. Nog één keer. Let's do this shit, Leroy Jenkins. Tactisch. Kom jongens, lopen. Oh, nee, kom jij maar even terug. Pak jij eerst hem. Jullie, daarop. Timer started. Dat betekent dat jullie als de zandstorm met die kant op gaan rijden. Waar is mijn engineer nog gebleven? Oh, die heeft hij kapot geschoten. Oh. Daar krijg je een lesje voor. Dat mag niet. Dat is foei. Ja, die kijk het daar. Oké. Tada. On it. Waar komen jullie nou denken we vandaan? Primary building. Gaan we weer. Yes, sir. Unit ready. Nog een keertje. Awaiting Hè? Nou.
Waar kom jij nou in één keer weer vandaan? Hoe ontploft dat ding in één keer? Wat gebeurde dat? In één keer de tech center links ontplofte. Mission? Ja, was die cruiser toch? Nee, die cruiser was kapot. Die was kapot, die had kapot geschoten. Staat daar dan links boven die boompjes daar? Hem misschien? Nee, boompjes. Boompjes? Ja, die drie bij elkaar. Naar beneden. Nee, ja, omhoog. Je moet naar beneden. Die drie boompjes. Ja, wat is er mee? Nee, ik dacht misschien dat daar een appeltje. Nee, want ik had hem nog niet ingenomen. Ik had er nog niks mee gedaan. Ik ga eerst eventjes deze nog een keertje pakken. Ja, en wat nou als je eerst gewoon het hele eiland cleart? Ik ga ze opruimen, dit is niks. Voordat je met engineers begint. Hop. Hey. Grappenmaker. Reporting. Gaan we eens pakken, jongens. Wat doen, joh? Gaan ze je eentje erop af. Kijk, dan hij mag de held spelen. Hey. Ja, mama, ik heb helemaal zelf een boot tot zinken gebracht. Ben je niet trots op me? Deze zijn weer vol. Vehicle reporting. Eerst die tanks. Die tanks zijn zo ontzettend vervelend. Awaiting orders. Awaiting orders. Nee, jij mag nog niet meedoen. Jij mag straks meedoen. Helemaal van staar staan. Alles op zijn tijd, jongens. Awaiting orders. Affirmative. Reporting. Ga nou landen. Waarom zijn jullie überhaupt meegevlogen? Jullie hebben niks gedaan. Ga schieten. Hup. Pak hem. Nou hem. Omdat het linker tech center niet kapot met... Ja, waarschijnlijk wel is hij kapot geschoten door iemand. Ik weet alleen niet door wie, maar... Deze keer gaat het helemaal goed komen. Dat deden echte Stalin ook. Altijd als het mis ging, dan hier reloaden die zijn game. Dat deed het gewoon weer helemaal opnieuw. Maakt er helemaal niks uit. Nou, als het nou nog een keer misgaat, dan weet ik het ook niet meer, hoor. Escape, save. Vierde keer proberen. Nee, derde, hoosje. Ja, pak hem. Ja, gaat daarop schieten. Niet tegen dat ding, zou ook op zijn prijs gesteld worden. Ja, pak hem. Timer started. Waarom tegen die muur, idioot? Schiet er eens omheen. Rij een halve meter naar rechts en je kan hem wel raken. Nee, dat heb ik ook in de gaten. Gaan we gewoon de boel slopen. Ja, mooi. Nou jij, daarop. Nog eentje, kom op, you can do this. Stop. Nee, ik hoop dat ik die dingen overgenomen heb. Omdat ik die dingen overgenomen heb, daardoor... Hey! Gefeliciteerd! Dank u! Ik vind dat ik weer een promotie verdiend heb. Oeh, Tesla Coil. Dat was de ene stukkel, dat was nog even proberen. Ja, het is zo zonde van de tank. Hoppa! Economie 6%. Ha. Ja, I'll take it. Dat heb jij aan het begin inderdaad... was het zeg maar dubbeltje op zijn kant steeds. Het heeft uiteindelijk afbetaald. Maar dat kwam waarschijnlijk omdat jij er beneden was gaan zitten. Anders had ik het echt nog een uurtje langer door kunnen doen. Komt u maar. Oeh, kijk nou eens. We staan weer helemaal onderaan. Wij zijn... De Vincinator. Die zijn wij. Die Allied missies hebben veel hogere scores allemaal. Kom maar naar Portugal. Ga je naar Porto? Of ga je naar... Wacht even. Dat is... daar zit... Gibraltar? Nee. Toledo? Nee, ik weet niet meer. Het is er in ieder geval zonnig. Malaga zit daar. Ligt dat daar? Ja, dat is Malaga, in Spanje. Malaga ligt toch op een eiland? Nee, Malaga. Oh, Malaga. Oh, wacht, dat was... Malaga ligt daar. En welk eiland was dit dan? Dat was... Dat is... Dat party-eiland is dat. Ja. Dat party-eilandje. Mallorca. Die bedoel ik. Nee, daar gaan we niet naartoe. Die hebben we al gehad. Ik vind Porto eigenlijk wel leuk. Dan hebben ze van die hele mooie brug en ze hebben ook hele lekkere wijn. Heb ik van Bastien Adriaan geleerd vroeger ooit eens een keertje. Dus ja, dat gaan we eens een keertje proberen. Ik ga je naar Portugal sturen. We gaan naar Portugal. De volgende keer hier bij meer Red Alert op DDG. Als jullie mij nog eens eventjes blij willen maken, knal dan even een like onder deze video. Gaat supergoed natuurlijk de laatste tijd met de likes op de Red Alert afleveringen. Vind ik super tof, vind David super tof, want dit is echt een game die ons heel na aan het hart ligt. Dus iedereen die dat doet, hartstikke bedankt. Ik zie jullie de volgende keer. Nou eigenlijk ziet hij jullie de volgende keer hier bij meer Red Alert op dus David Games. Mazzel!